Met een treintje gingen de mensen van het wiekpanel terug de Indische buurt en de wiek wel gelegen. Met een klusbus liet voor de oudere mensen voetendaallijks de Lietse putjes dwankoer. Maar weten wat er libbert, daar ging het om joert. We gaan nu direct een beetje een enquête voeren. Ik hoop dat jullie daar aan mee willen werken. Dankjewel. We willen gewoon weten wat de mensen leeft, waar ze problemen mee hebben, waar ze over nadenken, waar ze hun welzijn in de wijk. En dan gaan we gewoon een klein interviewtje houden. Zou je het willen doen? Een aantal simpele vragen. Ja. Al het Nicolai en de andere bestuursleden gingen tot de buurt dat 2400 woningen stingen. Hoe veilig is het? Wat kan beter? Hoe leidt de stad erbij? En wat binnen de ergernissen? Aan die weg staan allemaal studentenhuizen bij elkaar, dus daar is het wel eens wat lastig. Daar komt er zijn veel feestjes en... Hoe meer zielen, hoe meer vreugde, dus hoe meer kabaal natuurlijk. Ja. Het is niet dat ze met z'n tweeën in de tuin zitten, maar dan zitten ze met z'n 20 in de tuin. Ja, en dan weet je het wel. Alle informatie wordt samelen en terugspelen onder de gemeente. Naast de problemen die het al jaren de week plegen. Het bekende probleem zijn natuurlijk studentenbewoning. Te veel studenten, te kleine kamers, te dicht bij elkaar. Je hebt ook het bekende verhaal van overlast, verkeer, verkeersdruk. Parkeren vanuit de binnenstad is een probleem erbij. En verder is het moeilijk om te zorgen dat het allemaal schoon, heel en veilig blijft.